hij zingt zo mooi. En ik vind dat hij zo mooi zingt, daarom help ik hem. Bloemen, dansen de bomen, zingen de zweeën en gaan in dromen. Zing het lied van mij, van vrij en blij. Het maakt je los van verdriet en blij. Het tilt je op voor even en de wereld waar alles goed zal zijn. Het vast is nog niet wachten, vertellen wie we horen, dat hij is opgestaan. Zijn het is feest, het is Pasen, het is feest. Hier ben ik echt goed in. Ja. Alleen. Zou ik misschien een takje mogen? Want anders ben je allemaal voor mij. Kijk eens. Jam. Wie heeft er nog meer dan 5 gevonden? Ik dacht het al, want we moeten eens kijken hoeveel eieren we hebben. Ik heb er 10 gevonden. Ik heb Ze liggen bij mij. Heb je dat 2? zeg het nog wel. Ik ga daar even kijken of er nog meer is. Ik ga het niet. Wat is puur? Ja, je mag er 2.